Ja? Ja. Kan ik beginnen? Ja. Ja? Oké, dus we gaan beginnen. We gaan eerst weer gewoon lopen, hè? We moeten goed warm worden. En naar links. En naar rechts. Goed zo, ja. Ja, gaan we een beetje versnellen? Hè? We zijn nog jong. En die is zijwaarts en laag. Kun je de kap erbij hebben, want dan word je erbij. Oh, je maar hier te vol. Is Alsjeblieft. je bent een smokkelie Ik geweest. weet toch niet van is. Sa, doe maar, Sa. Ja, ja. Ja, oké. Zijwaarts. Je moet ook overal op letten, hè? Ja, ja, ja. Die man is echt mooi. Vooral op huis. En laag. Ja, je bent nog net helemaal wekker of wel? Nee, nee. Toch wel vaker mooi? Ja, alle weken. Alle mensen. Ja, ja. Dat is wel een goede zaak voor u, hè? Ja? Ja, beslist. Waar is het goed voor dan? Nou, voor alles. Een boel in beweging en los en dan komen ze zeggen. Ja, Als je de leeftijd opbouwt, is het 283. We gaan even veranderen. ik We doen ga zo. niet de kop erbij. En nou probeer één van de twee probeert iets tegenaan te trekken. Dan ben je een beetje krachtig. Ja, maar wel staan blijven. Ja, goed zo. Even lekker meppen, hé. Prachtig toch? Als je dit nog kan op deze leeftijd, mevrouw. Hartstikke goed. Ja. Je moet er een beetje bij blijven. Ja. Ja, want jij bent er net meer de jongste, toch? Ik. Nee, ik ben correct trein, jongen. Tje? Ja, Man. ja, ja. Maar de boorman ben je hem de oorste. En dat joh je Ja. er net aan, hè? We zitten vroeger bij elkaar in de MAVO. Zit maar. Ja. Oh ja? Ja, ja, En uit die Gerre bij de gymnastiek? ja, ja. Ja, maar ik ben net met hem getrouwd, hè? Oh. Nee. We hebben een hele goede vriend. Je moet er wel wat terug aan, hè? Dat wordt heel belangrijk. Jong, hè? Ja, een beetje in beweging en alles. Nou, ja, En een beetje onder de meesten. het is een gezellige ploeg, hè? Ja. We hebben al heel veel gedaan, wel wat rommelig, maar ja, ken het oors. En met 12 van zulke mooie kerels, dan ken je toch net weet het toch. Wat zei juf? Wat zei juf? Hebben we allemaal de goede rechterkant? Nee. Nou, er is eentje een beetje verkeerd, hè? Heeft 2 linkerbenen. Dat mag, hè? Ja, dat mag, hè? Zo, kan wel krijgen in beeld, hè? Vroeger gingen we hier een gymnastiekclub in die heette UTI. Dat bij ontspanning, terug inspanning. Nou, en zo moeten we dit ook een beetje beginnen. Wij doen het ook een beetje voor de gezelligheid, ja. Nou? Even gymnastiseren, dan een bakje koffie en soms een slokje erachteraan. Ja, die is toch wat ekkelopen, hè, Jan? Nee, dan niet. En dan heb ik altijd een jeetje, dus nee, maar ik zet er nou een keer een feestpauze op, maar ik denk, als die mensen zo wat worden, terug aan gymnastiek te doen, dan word ik er echt op. Gymnastiseren, bewegen. Een goede zaak. Positief, energie, enthousiast. Oké, mooi zo jongens. Goed jullie best gedaan. Zo, en dan is er koffie. Hip hip, hoera! Hip hip, hoera! Hip hip, hoera! Je bent nog stageridder? proeftijd. Oh, proeft hij? Als het net hier, dan zeggen ze aan Jelly van oh, doe maar eens. Ik ben hier noodgedwongen gekomen, omdat de club in jou dat voel ik me. En toen kwam ik hier terecht. Nou, dat is hartstikke mooi. Een hele leuke groep. Net alleen nog wat oefeningen, maar ik gezellig maar me gewoon in. Den haat het niet, prachtig. En dat maakt het een weekend maar goed.